De likle luchtensluren is de sekkel. Dus voor de kanten. Hier hebben we nu maskinen. Ja, die hol ik eerst heracht. En dan kan je hem zien. Dan hol ik slijn. Ik. Dus dan bet welle der ben. Dus ook gorsa. Dan kan je weet zien der en langs skrammen. Ja, en de ullerseur. Hier dat is een temmelk. Lik. Kant. Das ist langsam ein bisschen restig. Der wo Y und wenn der rechts hat Himmel Glück ist, zu der Öllerkant, da passt das. Ja, und mit seinem Säckel kann man eben das Gas an den Kanten und das Blohn ans Gas. Mal festholen. Da werde ich mal einfach schauen. Ook Sonne festholen. Met Öl, met Wackerwies, dann werden alle weg. De Törtung går ik met de Lechthund festholen. Het kan je weten dat het wat langer wordt, dus met Maschinen, met Elektrik of Benzin. Benzin is beknackt, nou ja, dat is niet alles hoog. Maar het gaat ja daarom. Dat is niet van nodig. Niet Energie, niet Öl, niet Strom, gar nicht. Das geht blad leer en voor het met een hond en de hou, zo viel terecht, dat is wat gaat. Daarom gaat het bij de Säckel. En alle vroeger is ja Holling am Sabbat pleeghacht. Ik kom hier naar de Säckel en das touw laan, de koord en de lingeren. En daarvoor is ook echt veel nodig, echt veel gift. Dit is mijn penselsprut, dat is van ballistol en de ben is ook ballistol. De oude plaatsen, daar geht wat aan. Ja, en wanneer het te 3 uur, druk ik eens. Eens lukken, ik hoop dat het te zijn is. Lukken. Zo. En wanneer het druk is, dan is het zo'n fijne paraffinfilm. Die kan de ombarrel ook maar om. Met de uur afbecht. En dan is het wel goed. Je doet het zelf, echt. Lukken. Je van de Säckel ook. Nu hebben we zien waar de Säckel kan. Dat kan ja masse. Maar dit kan ik wat mogen, dat dit wat min is. Ook dat ik ja ook een plots hoorde, dat is ook min, maar dat moet ik nutten, mijn levenstuur. En die moet ik daarvoor plegen. En wanneer ik dit ook mogen, dit gas houden, dan kom je met een kort machine en hou met de rutten in stekken van het gas. En daar kan de rutten dit weer en de haren echt halen.
da schaut het uit wanneer het een lichte boer mogelijk hier. Daar kan niet buiten slaan. Dit is al gul en dit werd bloot auch nacht. Der kam gar niet Senskin auf. En daarom hoe ik daarvoor, dat het rockleeruur, zijn elektrocykel. Ik kan op krankenhuis zien. En dit is underen met 230 watt, maar ik hoor al met den neemt 280 die. Daarmee kan man het meest ook mogen. Ook lidjere gersten. Ich habe als Sen, ich mag das echt gekocht. Aber de Rötten beter uurs, gell? Dat je dit weder in de Hares holen kan. Het skal het bladenbed auch li. Nee, met de Hares en wonderbed lechter. Dit weder kan höllen uur, de Rötten kan wachsen en het is wok te loop.